Bonjour! Een tijdje terug heb ik van een kijker van YouTube kanaal een vraag gekregen of we wat tips en tricks konden delen over emigreren naar Frankrijk. Ik heb er een tijdje over nagedacht. Het was ook al een tijdje geleden, natuurlijk alweer 3 jaar geleden. Maar ik dacht, ja, waarom niet? Hoe bepaal je waar je in Frankrijk wil gaan vestigen? Nou, wij hadden dan het idee wij voelden ons erg thuis zodra we in de Limousin terechtkwamen. Maar toen we eenmaal ons plan hadden opgevat om te gaan emigreren, zijn we eerst maar eens naar de emigratiebeurs gegaan. En daar stond een stand van de Auvergne, want die wilde graag... dat was een streek in Frankrijk, of is een streek in Frankrijk, waar toen op dat moment veel mensen wegtrokken van het platteland. En ze wilden dus Nederlanders naar de streek halen, die daar een bedrijfje zouden beginnen, of bed and breakfast, enzovoort, enzovoort. Dus dat hebben we gedaan. Tenminste, we hebben met die mensen gesproken en we zijn de Auvergne gaan onderzoeken of dat wel wat voor ons was. Nou, we zijn een aantal keer op vakantie geweest en op een of andere manier klopte het niet. We hebben echt jaren zijn we er geweest. We hebben overal gekeken in alle uithoeken van, nou, waar zouden we ons kunnen gaan vestigen? Wat is voor ons betaalbaar? En hoe voelen we ons hier? Uiteindelijk is dat het niet geworden. Daarnaast waren er natuurlijk eisen van, we wilden graag ruimte hebben om zelfvoorzienend te kunnen leven. Dus het moest wel een aardig stukje land zijn. En een pand waar ook eventueel een bedrijfspand, waar ook je een werkplaats en een showroom zou kunnen inrichten voor Sanders een tuningsbedrijf. Nou, uiteindelijk is Sander toen, die is vooral toen veel gaan zoeken en vooral gekeken naar aanvoerwegen. Dus is het goed bereikbaar voor leveranciers, voor klanten. Wat zou Helene leuk vinden qua omgeving? En die kwam toen bij de schuur uit waar we nu zitten. Ik had in het begin zoiets op de plaatjes van, nou, dat is het echt helemaal niet. Maar Sander was ervan overtuigd van, hij had het met zijn eigen ogen gezien, van dit is het. We hadden verder nog helemaal geen rekening gehouden met waar het nou precies was. En waar we eigenlijk precies zaten. En toen ik hier voor de eerste keer kwam om het voorlopig koopcontract te tekenen, was ik gelijk helemaal verliefd op de plek. En het bleek dus in de Gorges de la Dordogne te liggen. Kwamen we toen pas achter. Ach ja, maar dat is echt zo'n mooie omgeving. Past perfect bij ons. Beetje ruig, bergen, dalen, ravijnen, maar ook grasland, koeien. En een hele, moet ik zeggen, vriendelijke, open mensen. Ook wel mensen natuurlijk die een beetje van een afstandje bekijken, maar erg vriendelijke mensen. Ook wel handig is om even na te denken over het klimaat. Ik bedoel, wil je juist heel warm, wil je gewoon matig klimaat. Wij zijn van de niet te warm, maar wel een lekker zonnetje. En dan mag zo nu best een regenbuitje vallen, want dat is alleen maar goed voor de moestuin. Als het gewoon de hele zomer droog is, of het begint al in maart en dat eindigt pas in november, ja, dan blijf je gieten. En waar haal je al dat water vandaan voor je moestuin? Wat ook wel belangrijk is om de hoogte in de gaten te houden. Want hoe hoger je komt, hoe kouder het wordt. We hadden toen in de Auvergne, waar we dus een paar jaar op vakantie zijn geweest om te kijken of dat wat voor ons was, zaten we op een camping op 900 meter hoogte. En dan moesten we, zodra de zon weg was, moesten we wel de kachel in de tent aan. En dan zag je ook bijvoorbeeld dat die moestuin, ja, dat zag er allemaal niet zo florisant uit. Dan moest je weer een kas hebben. Het groeide gewoon allemaal niet zo hard. Dus het is heel belangrijk om ook even de hoogte te checken. Bijvoorbeeld, wij zitten hier in Frankrijk onder Lyon. Maar het klimaat is vrij gematigd. Het komt natuurlijk omdat we in een Gorges zitten bij de Dordogne. En veel stuwmeren, dus die hebben een gematigde invloed op het klimaat. Waardoor er regelmatig wel eens een buitje valt. Maar niet zo dat je denkt van, jezus, het is de hele tijd regen. In de winter wel, 2, 3 weken. Dan dat je soms wel eens denkt van, nou, mag nou wel eens ophouden. Maar ja,
daar wen je ook weer aan, maar denk er goed over na. En check dat ook. Want als je denkt van nou, we zitten zuidelijk, dus het zal wel mooi weer zijn. Of we hebben een mooie zomer gehad, dus het zal altijd mooi weer zijn. Dat hoeft natuurlijk helemaal niet zo zijn. Elk seizoen is elk jaar anders. Daar kom je dan ook achter als je een tijdje zit. Let ook goed op of je niet in een park, zo'n regionaal natuurpark terechtkomt. Is misschien leuk als je bed and breakfast wil, maar als je gewoon een bedrijf wil opstarten. Ja, in zo'n park, als je in zo'n park zit, mag je bijna niks. Qua bedrijfspand of qua industrie of weet ik veel wat. Dus let daar ook goed op. Wij zitten hier in een hele mooie natuurlijke omgeving, maar niet in een park. Natuurregionaal heet dat officieel, geloof ik. Dus er zijn weinig restricties als het aankomt op het beginnen van een bedrijf. En dat is toch wel handig. Dat houdt veel mogelijkheden open.